Laatst week hier op het Hof in Noordwoord en toen kwam ik dit nieuwsgierige boertje in. De gemeente Noord-Eerst-Friesland is op zoek naar de rechthebbenden van meerdere graven, want die zijn net bekend bij Hagen. De actie is begonnen in 2023 en het wordt 4-4. Als in deze periode de rechthebbenden net voeren worden, betekent dit dat de graafrecht te vervallen komt, de graafmonumenten roemen worden en dan letterlijk ook de graven zelf roemen worden zullen. Het is om te jaren bij de gemeente hoe dit correct in elkaar steekt. Het gaat in totaal om zo'n 4000 graven, verdeeld over 9 begraafplakken in de gemeente Noord-Eerst. Ik ga oorpraat met Theo van der Horn, begraafplaatsbeheerder van de gemeente. Welkom inderdaad. Ja, dank u wel. Hoi. Tot verder. Ja, maar mijn zin denk ik. Ja. Theo, de gemeente die is op zoek naar zo'n 4000 rechthebbenden van graven, die ben onbekend bij hem. Ja, hoe kan dat eens? Ja, hoe kan dat? Vroeger dan kwamen mensen te overlijden en dan jongen ze net trouw aan administratie. Als ze verhuizen en ze jouden net trouw. En zo dwanden ben we een heel soort kwijtrekken. Ja. Ja, want het gaat erom om 4000. Hoe kan het dat het om safvolle gaat? Nou ja, het zijn 9 gemeentelijke begraafplakken. Ja. Dus ja goed, in totaal 14.000 graven. Dus in principe, ja, 4000 is wel een heel soort. Maar hoe het vroeger kwam is, ja, met een potlood en een gummetje, steeds maar, tegenwoordig is alles digitaal. Ja. En mijn administratie is aansluiten op een focusregister. Dus zodra nou een rechthebbende komt overlijden, of ik het verhuizing, dan zorg ik dat in mijn systeem. En zo rijdt ze dus net meer kwijt. Nee. Maar we hadden ze wel een achterstand. Ja. En dat bezieken we nou in te helling. Ja. Ja, waarom wordt de gemeente dit eens inzichtelijk aan? Nou, in principe, soms is er eigenlijk wel familie die weet net eens dat het net goed geregistreerd zit. En ze willen het wel behouden. En aan de andere kant, waar is nou verantwoordelijk voor de stien? Ja. Stel dat er wat mee gebeurt, hè? Is dit wat wankel, kans op omvallen, zeg het maar. We halen wel een rechthebbende erbij die dan verantwoordelijk is ervoor. Ja. Had het ook nog mijn financiën nu te staan? Of? Nou, een beetje wel natuurlijk. Ja, dat rekent een ander wel. Dat gaat net om hier zoals geld dan, maar het is meer het stukje van behouden voor de familie. Je hoorde staan, het gaat om 9 begraafplakken in de gemeente Noord-Eerst. Om welke plakken gaat het krijgt? We hadden 2 in Dokkum, 1 in Boerum, 1 in Mensiesiel, Kolm hebben we nog een, Nijen hebben we wat, Ternaat, Metslawier en Bedaard. Nou binnen op sommige graven, ja, die zijn nog vastgesteld voor onbepaalde tijd. Nou, zo'n heel soort mensen denken, ja, dat is dan voor altijd. Maar dat er wat misvatting loopt? Nou, misvatting, ik snap het meestal zo denken, want dat is een algemeen begrip. Maar onbepaald, ja, het zei het al, het is net bepaald. Nee. En in principe is het wel zo, het hoeft nooit verlengd te worden. En eigenlijk betekent onbepaald, tenminste in uw beleving dan, zolang het begraafplek bestaat. En zolang er eigenlijk een in leven zijnde rechthebbende biedgraaf is. Ja. Ja, maar wat denk je dat eigenlijk bij die mensen die destijds de graaf kocht hadden, dat die dat wel weten? Hè? Nee, die denk je van de keepje, het is van mij. Ja, precies. Ja, precies. Hier inderdaad, nou ja, ik ga als wat tel, wordt het ongeveer om de helft van de monumenten die er nog staan. Van, zou dat dan betekent als geen in zich meldt dat dan gewoon al je fothellen wordt en roemen? Nou, net al hier. Want we gaan natuurlijk nog eerst met belangrijke monumenten. Dus Ja. funerair erfgoed. En dat behouden we sowieso. En daarna wordt er nog zien van, ja, wat hellen we al voor, wat hellen we net voor. Ja, nou ben die lijsten en die ben wel vrij uitgebreid. Ik ga ze al even terug aan. Ja. En dan zeg ik bijvoorbeeld ook en dat er op dit veldje
dat er dan een heel soort stonden van, ja, dat de geboortedatum onbekend, sterfdatum onbekend. Maar die graafmonumenten die je rekkel niet meer. Nee, dat klopt. Maar die hadden we soms ook nooit wist. Vandaar dat de datum en sterven, of in de geboortedatum en sterfdatum net bekend binnen. Nee. Dus daar had ik helemaal niks van in de administratie. Eigenlijk alleen een namen. Ja. En ja, soms nog wel de datum wanneer het begroeven is. Ja. Maar echt net meer dan dat. Nee. Maar ken je dan sowieso net zeggen van, nou dat kennen we sowieso doen, of? Nou, nee, in principe net. Als we een eigenaar achter Helly kennen, dan mag het altijd worden natuurlijk. Ja. En roem je door je ja, net uit jezelf. Nee. Ja, alleen nog als er afstand die is, daadwerkelijk afstand, dan gaan wij roemien. Ja. Zoals het nou staat. Maar ja, dit verhaal met onbekende recht hebben, dan kunnen we net samen roemien gaan. We moeten er eerst alles aan doen om hier te vinden. Ja. En daarna bepalen we wel of we roemien gaan. En dat zou dan hier in dit geval in bedaadbudgetten dat er alleen een monument roemen wordt. Ja. Want de graven roemen we net meer omdat we dat veel toch niet meer broeken. Nee, precies. Op oren plakken we de graven zelf nog wel roemen? Ja, in principe wel. Want dan kunnen we ze weer opnieuw weer uit, Jan. Ja. Dan komen de oorbloselen in de verzamelkelder en dan hebben we weer een skingraaf. Ja. En wat is daar correct de reden voor? Want Hindoezoers zeggen ze van, nou, er wordt telkens meer cremeerd, dus begraven gebeurt net zoveel meer. Op een soort begraafplaatsen is op zich nog wel ruimte zat. Ja. Wat is dan correct de reden dat je zegt van, nou, dat maakt al omkant dan uiteindelijk? Nou, in principe wel, want stel dat we dat net doen en de begraafplek rekkert vol, want begraven hier in het noorden, dat gaat nog altijd wel redelijk terug. Ja. En dat leidt 4 boven het gemiddelde, als het nee, begraven cremeren, in het zuiden leidt het ja, volle heger cremeren. Ja. Maar bij ons net. Dus wij hadden altijd wel ruimte nodig. En als we net roemien gaan, als er afstand die is het vol en dan moeten we weer uitbreiden. Nou ja, uitbreiding is natuurlijk volle duurder als gewoon een graafroemje. Jim, had die bioden dan te staan bij de entree van de begraafplaats. Ga je nog horen manieren om de meesten bezoekje te bereiken? Ja, via onze gemeentelijke website uiteraard. Ja. En we bezoeken elke jaar even een keer wat meer in de publiciteit te komen. Nou, middels bijvoorbeeld dit item. Ja. Maar ook in hoe heet dat, die dagbladen, een grote advertentie of een artikeltje om mensen er toch op te wijzen. Ja. Maar hebben we tot nu toe wat reactie op hem? Nou, wel prutte reacties, maar ik ga net een prutte gravenwerp naar u gaan kennen. Okay. Van de 4000 heb ik er nou, ik moet even denken, ik meen iets van 150. Okay. En we zijn al een dikke jaar bezig. Ja. Dus dat, ja, het gaat net over. De 4000 was kennelijk net vol. Nee. En hij vierde dan ook nog echt een actieve rol, dat er bewijs van in opzet. Hè? Want als je bijvoorbeeld dat graaf, nou ja, daar stond dan op Zeedik nog een verwerd. Dus zo zeggen, ja, dat is een hele duidelijke onweer. Ja, zei ze klopt. maar. Dan had je een onknopingspunt. Ja. Maar omdat bij alle graven het was bij 4000, daar is geen begin nog. Dan moeten we er extra personeel op zetten. We bezieken het eerst zo. Ja. En we kunnen later altijd nog eens zien van, nou, binnen er echt specifieke graven waar we wat meer aandacht aan besteden kunnen. Waar de kans groot is dat we toch nog in vinden kunnen. Ja. Dan bezieken we dat. Maar voor eerst beginnen we net met dat soort speurtochten. Nee. Hoe kunnen mensen eigenlijk zien om welke graven het gaat? Als ze op onze gemeentelijke website zoeken, dat is friesland.nl, dan staat er een pagina over dit onderwerp, onbekende rechthebbenden. Op die pagina staan alle listen om met de graven waar het om gaat, per begraafplek. Dus dat kunnen ze zo nice zien. Er staat ook een formulier op, kunnen ze downloaden, invullen en opsturen naar de administratie. En de gegevens staan wel op die website. Ja. En dan wordt erop gereageerd. Ja, maakt het eens uit van waar er reageert? Kan het elk niet van de familie hebben, wie is van een achterneef of achterneef? Of... Ja, we hebben besloten om dat tot met de 4e graad te doen. Ja. Maar goed, dat zit net helemaal vast dat iemand goed ontonen kan dat die familie is. Want we kennen dat zelf natuurlijk op ziekje in het bevolkingsregister. Ja. Dan kan die het graafrecht op namen krijgen. Okay. En in principe is het wel zo, diegene die zich dan het eerst meldt, die krijgt het ook. Ja. Ik wil geen ruzie hebben met nijbesteen van ja, maar ik wil ook. Die zich het eerst meldt. Theo, bedankt. Graag gedaan. Zoals je nog de meesten reageren. Jazeker. Ik ga een soort informatie krijgen van Theo. Doch slet dit verhaal me net los. Waar binnen de meesten op de listen? Ik besloot verder in de zaak van Wim Vermeulen en Veronica Horstman te doen, omdat er op haar een graafmonument zo'n duidelijk aanwijzing te zien is.
Ik vertrek dus richting Verwerd. Onkwam bij het huis is er geen thuis. Maar er ging het wel een brief komen door van de huidige eigenaar, waarop staat dat het huis verbouwd wordt en hij er nog net in wennet. Zijn telefoonnummer staat ook vermeld op het briefje, wat ik opsla in mijn telefoon. Ik liet ik briefjes achter bij de orenhuizen onder de Zeedijk met de vraag of mensen die Wim en Veronica kennen contact met mij opnemen willen. Als ik weer rondkom op de redactie, neem ik contact op met de huidige eigenaar van het huis. Hij vertelt me dat er niet werd over Wim en Veronica, maar dat er een tiertlien vol een achternecht van Veronica onzien doorstien had mij wat vragen. Hij had dat telefoonnummer nog, dat ik van hem krijg. Ik besluit de achternechten te bellen. Ze wil net reageren op camera of opname worden, maar ze let me het volgende weten. Mijn moeder en Veronica waren nichten. Hun moeders Annie en mijn oma waren zussen. Als jong meisje ben ik wel eens op bezoek geweest bij Wim en Veronica, omdat ik toen bij haar moeder logeerde. Later, met mijn eigen gezin, gingen we ongeveer 1 keer per jaar langs en hadden we af en toe nog wel eens mailcontact. Wat ik me nu nog kan herinneren van Wim en Veronica is dat ze erg op zichzelf waren. Ze deden maandelijks boodschappen en hadden weinig contact met anderen, behalve dan 1 goede huisvriend, die volgens mij nog ergens in Verwerd woont. Veronica heeft een tijd lang als koffiejuffrouw in de trein gewerkt. Wim werkte bij GTI. Later hadden ze een online winkel, The Rising Sun, die ook producten aan Ameland leverde, zoals buttons en stickers. Na zijn overlijden begon Veronica een B&B, maar niet lang daarna bleek ze ongeneeslijk ziek en overleed ze thuis aan kanker. Wim en Veronica liek je dus mensen te wijzen die aardig op hunzelf zijn, maar ze hingen dags in een goede huisvrouw die het nog in Verwerd wenje zoeken. Omdat ik graag meer te weten komen wil over Wim en Veronica, vreeg ik om mensen in Verwerd of ze weten om waar het gaat. Via ken ik hem uiteindelijk vinden. Hij vertelt me dat hij haast dagelijks over de vlieg aan bij Wim en Veronica en dat ze hem oplet bijna als een soort zonnezagen. Dat wie het inderdaad aardig sletten mensen. Hij liet me weten dat er het vierde graag resten litten wil en net verder mij werkje wil. Dit spoor rent dus daar. Een paar dagen later wil ik bellen terug een van de Bjorn, die nog onder de Zeedijk wenje, die me vertelt Wim en Veronica te kennen te hebben. Ze wil net op camera reageren, maar vertelt me het volgende. We leerden Wim en Veronica kennen toen ze in de jaren 70 aan de Zeedijk 9 onder Verwerd kwamen wonen. De dijk was toen nog niet op deltahoogte en hun huis lag mooi ingebed in de lussen van de dijk. Ze zochten hier de rust, die ze in de Randstad niet vonden en waren erg op hun privacy gesteld. Ze hadden hoge hekken om hun huis, wat we gekscherend Fort Knox noemden. Toch hielpen we elkaar als buren waar nodig, terwijl we elkaars privacy respecteerden. In de jaren 70 waren veel mensen doe-het-zelvers en Wim ging enthousiast aan de slag met de verbouwing van hun huis. Mijn ouders hadden ook een huis aan de dijk en wij als kinderen waren al jong bekend met klussen. Als er zwaar bouwmateriaal bij Wim en Veronica lag, stuurden onze ouders ons daar vaak heen om te helpen tillen. In ruil daarvoor werden we getrakteerd op koekjes en drinken aan hun keukentafel. We waren altijd onder de indruk van de technische snufjes die Wim in hun huis had verwerkt, zoals het voorverwarmen van borden in een speciaal kastje. Ik dacht dat Wim in het verzorgingshuis in Dokkum was overleden. Veronica bleef alleen achter en had inkomsten nodig. Ze verbouwde haar garage tot bed and breakfast en mijn man hielp daarbij. Ze vroeg ons ook om advies over vakantiehuisjes. Er was veel vraag naar overnachtingen aan de Waddenzeedijk, waardoor Veronica er goed mee verdiende. Na een paar jaar werd bij Veronica longkanker vastgesteld en ze werd opgenomen in het ziekenhuis. Haar grote wens was om thuis te sterven. Op een dag belde de huisarts ons met de mededeling dat Veronica naar huis kwam en vroeg of we voldoende hadden klaargezet. We waren ons er niet bewust van dat ze ons als haar mantelzorgers had opgegeven. Maar dat was zeker geen probleem.
Mijn man zorgde voor extra kacheltjes, omdat de verwarming niet genoeg was door de Wim gebouwde houtgestookte cv-ketel. Veronica leefde nog zo'n 7 tot 10 dagen thuis. Wij hebben haar samen met een wijkverpleging in die tijd nog verzorgd. Er was uiteindelijk geen geld voor een grafmonument in Berdaat. Dus besloten we met een paar buren het bord dat bij haar thuis stond bij het graf neer te zetten, zodat ze toch een monument hadden. De buurvrouw vertelt me ook nog dat ze misschien nog iemand kent die Wim en Veronica geholpen had vanuit sociale zaken van de gemeente. Ik krijg zijn telefoonnummer en besluit hem op te bellen. Hij wil net op camera reageren, maar jouw de volgende reactie. Sinds 1984 werkte ik bij de sociale dienst in Verwert, toen nog Verwert Radio. In die tijd had ik contact met diverse cliënten, waaronder Wim en Veronica, een creatief echtpaar. Regelmatig spraken we elkaar en al snel werd duidelijk dat werken in loondienst voor hen geen optie was. Zelfstandig ondernemerschap was de enige manier om een inkomen te verwerven. Ze besloten een sticker- en betondrukkerij op te zetten vanuit hun eigen huis. Dankzij een regeling binnen de uitkering konden ze als zelfstandigen aan de slag. Rond die tijd werd in de oude huishoudschool in Marm een vrijwilligerscentrale opgezet, waarvoor ze ook het drukwerk verzorgden. Ze waren nauw betrokken bij het werk- en opleidingscentrum in Marm, dat naast vrijwilligerswerk ook opleidingen aanbood in samenwerking met de gemeente en sociale dienst. Wim en Veronica slaagden erin volledig in hun eigen onderhoud te voorzien, waardoor onze bemoeienis stopte, behalve af en toe een korte ontmoeting. En wat me het meest is bijgebleven is hun creativiteit, hardwerkendheid en de manier waarop ze zich niet alleen voor hun bedrijf, maar ook voor anderen in hebben gezet. Ik ga inmiddels een soort leerd hoe waar Wim en Veronica wien. Het wien huddewerkers die het altijd kleerstien voor oren. Maar ze wien echt tegen op haar privacy stelt. Uit te peteren mij elk nien blijkt dat er naast de achternecht en de mem en tante van de achternecht voor Xavier bekend geen orenfamilie meer is van Wim en Veronica. Daarom ga ik de achternecht vragen hoe ze denken over het oernemen van het graafrocht. Ze zei het volgende. Binnen de familie is nooit echt gesproken over het verlengen van de grafrechten. Ze hadden de graven zelf gekocht en we wisten er eigenlijk verder helemaal niks van. Waar ze precies lagen heb ik dan ook zelf moeten uitzoeken. Er is niemand die de grafrechten wil overnemen, dus we hebben er vrede mee als de graven worden geruimd. En zo met deze mededeling eindigt het verhaal over Wim en Veronica. Ik moet eerlijk tijden aan dat ik hoop hier dat het verhaal iets zoals eindigje zoe en dat het graafrocht oernaam was. Toch is er nou wat duidelijkheid voor dit graaf. Maar dat geldt net voor de haast 4000 orengraven. Zoals Theo al onjuwe, soms witte familie net eens dat het net goed regel is. Daarom doe ik bij deze een oproep. Zoek eens op de website van de gemeente naar de listen. Voor hetzelfde geld kun je ervoor zwagen dat eens in rust net verstoord wordt.